Gisteravond heeft de voorzitter van de NDP, Desiree Bouterse, een ontmoeting gehad met de keycaps van de partij in het district. De meeting had plaats in het zondag geopend partij CQ Multifunctioneel Centrum van de partij, waarbij met de kaderleden, kabinets- en bestuursleden en prominenten is gebrainstormd hoe de verkiezingen tegemoet worden gegaan. Dit vond allemaal plaats in heel gemoedelijke sfeer en de inspirerende woorden van de voorzitter waren net de positieve impuls waarop de achterban reeds lang heeft zitten wachten. Bouterse sloot de avond af met het presenteren van een lied aan de aanwezigen. Kabinet en structuren. Ik denk dat we een hele fijne avond met elkaar hebben doorgebracht. En het is echt gelopen zoals ik had gehoopt. Heel spontaan, niks gedwongen. Het was de bedoeling om u te bedanken voor het vele werk wat u gedaan heeft in de afgelopen periode, waardoor de kick-off een bijzonder groot succes is geweest. We hebben ons op onze eigen wijze hebben wij verder inhoud gegeven aan de avond. Ik bedank ieder. Natuurlijk we het doorgaan, maar ik denk niet dat dat goed zou zijn. Een groot deel van de mensen wegens andere werkzaamheden morgen hebben we dus al moeten afhaken. Maar het was bijzonder fijn. We zouden, ik denk dat dit vaker moet gebeuren, nadat we het serieus hebben gedaan, dat we in staat zijn ook als mensen elkaar te leren kennen op een heel andere wijze. Op een heel andere wijze. En dat geeft meer binding. Dat geeft meer verbinding. En dat geeft meer diepgang aan liefde en genegenheid naar elkaar toe. Dat is wat ik probeer over te brengen aan ons Surinaams volk en in de spits. Wij de spits moeten afwijden. Het is een proces en in deze periode moeten we weten dat we het gaan kunnen afronden, maar dat we dit gedeelte van de estafette onze best doen om er het beste van te maken, waardoor zij die na ons komen een goed voorbeeld hebben om door te kunnen gaan. Momenten van hard werken, momenten van ontspanning en momenten van creëren van elkaar beter te leren kennen. Suriname heeft de Surinamers hard nodig. Ik bedank u voor de hele, en ik zal het niet vergeten. Er zijn momenten in het leven die je niet kunt vergeten. I live a life that's full. I travel east and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it grew without exception. I blend each careful steps along the highway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times I've shown you when I've been half more than I could chew, and through it all, when there was doubt, I eat it hard and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my